Ik zal u vertellen wat het programma is van vandaag. Eerst zal Wim Willems het woord tot u richten en ongetwijfeld vertellen over deze twee prachtige boeken. Kind van Batavia, uitgegeven door Prometheus. Verhalen van de straatslijper, zonder een titel. Het tweede boek bestaat er nog vers. Land met gesloten deuren. Het tweede boek, prachtige tekeningen. Ik ga me niet aan het job wagen, dat begrijpt iedereen. Ik geef wel uit. Job. Ik heb een aantal keren bij de voormalige directeur van het Letterkundig Museum om te korte weg een pleidooi gehouden om een tentoonstelling te wijden aan Charlie Robinson. Om te korte weg, die zei dan, ja, maar we hebben al een tentoonstelling aan de Indische letteren gewijd, namelijk aan Federici Dermout. En, die was de derde, ik geloof dat Tom de Nijs. Ik zei, ja, maar Charlie Robinson is van een hele andere statuur dan die drie schrijvers. Daar moet je toch echt aandacht aan besteden. Goed, het is er niet van gekomen. En de gids heeft vorig jaar een afscheidsnummer gewijd aan Anton Korteweg. En daar mocht ik ook een bijdrage aan leveren. En uiteraard heb ik aan het eind van dat stuk in de gids gezegd dat met die biografie in de hand ik misschien Anton Korteweg ervan had kunnen overtuigen dat alsnog die tentoonstelling in het Letterkundig Museum moest komen. Maar ja, de directeur was verdwenen, dus ik kon van voren af aan beginnen. Dat waren die laatste regels. Een maand later belde een nieuwe directeur aan mij dus mij op en zei, het lijkt mij een leuk idee om een tentoonstelling te wijden aan Charlie Robinson. Kijk, soms heeft schrijven waarachtig zin. Anderhalf jaar geleden zei iemand tegen mij, ik zal zijn naam niet onthullen, maar hij was niet gisteren. Kijk, Wim, je kunt niet die Charlie Robinson van jou, waar je zo enorm enthousiast over bent, met terugwerkende kracht de statuur geven van Gerard Reven, Hermans, Wolkers, of noem ze maar op in Nederland. Dat is een onmogelijke taak. De man heeft een klein oeuvre, is niet zo bekend in Nederland, dat zal zo blijven. Maar mijn missie was om hem wel onder de aandacht te brengen en wel in het Letterkundig Museum en wel binnen de Nederlandse letterkunde en niet alleen in een Indische leefrij. Vertolkt heeft hij verbeeld op een manier die nog altijd tot verbeelding van veel mensen spreekt. Zijn erfenis, was een man, tegenwoordig Tong Tong Ver, is nog altijd levend. Zijn blad Tong Tong, tegenwoordig Moesong geheten, bestaat nog altijd. Alleen zijn werk, dat wordt minder gelezen. Het tweede is, niet alleen dat wereldbeeld dat hij ontsluit, dat zo weinig mensen kennen, het Indië, het gewone, het alledaagse Indië, het straatleven, maar ook de oorspronkelijkheid van zijn blik. Hij was een observator, een man die alle details zag. Hij zag een man vissen midden op straat in Jakarta. Hij zag hoe als de westmoesson opkwam, hoe de mensen scholen voor de regen, welke rituelen er allemaal werden ondernomen om de regen die er straks zou komen en die de hitte even op een afstand zou houden, welke rituelen er allemaal werden ondernomen. Hij wist dat op een bepaalde manier op papier te krijgen die ik daarvoor nog niet zo gelezen had. Hij was ook een chroniqueur van zijn tijd. Hij reisde niet alleen in zijn geest rond in het vooroorlogse Batavia en wist de jeugdspelletjes tot in detail op te roepen, maar hij zwierf ook rond in het naoorlogse Jakarta, zag daar hoe de samenleving veranderde van een kolonie Nederlands-Indië in de Republiek Indonesië, zag de verschuiving in het straatbeeld, in de woningen, in het gedrag van mensen en probeerde daar zijn pikerans over te schrijven. Dat oog voor detail en de oorspronkelijkheid van zijn blik vind ik een tweede reden om hem op te nemen. Een derde reden is wat ik noem zijn humaniteit. Het is een humane man uiteindelijk. Hoewel hij kon straffen, hoewel hij kon gezelen, en buitengewoon streng was, een pedagoog tot een hart en nieren, een leraar die veroordeelde tot en met als mensen de lat niet hoog genoeg legden. Tezelfde tijd was hij iemand die de marginalen in de samenleving zag. De kleine jongens met wie hij opgroeide in de tanks in de kazerne, met zijn vader als militair in de kazernes in Nederlands-Indië, die kleine broeders van hem en zusters van hem, die beschouwde hij als zijn lotgenoten en hun verhalen, hun lot, vertolkte hij in zijn verhalen. De mensen die langs de straat leven. Willems Duncan,
En vooral mijn bewondering uitspreekt dat hij zijn pleitbezorger van deze Charlie Robinson dwars tegen allerlei gedoe in. Want zoals het vaak gaat met mensen die niet genoeg erkenning hebben gekregen, die worden dan beschermd door mensen die, als je dan met erkenning komt, zeggen klaar. En dan zijn ze verontwaardigd. Want het allerergste wat je kan doen, is mensen hun verontwaardiging afnemen. Neem dat van mij aan. Het is voor mij een bijzondere klank, Charlie. Want ik ben ermee opgevoed met die naam. En wij noemden hem ook Charlie en niet Charlie Robinson. Vooral vanwege twee boekjes, niks literair. Je laie rot, je laie kriepoet. De verzamelde mopjes uit de Tongtong. Maar de Tongtong werd ook gelezen in het repatriantenhuis waar ik de eerste 10 jaar van mijn leven in mocht opgroeien. Het was een Leidsman. Althans, zo sprak mijn moeder erover in de laatste jaren van haar leven. Ze is vorig jaar overleden, 100 jaar bijna, niet dood te krijgen, glashelder. En ik trof in haar boekenkast alle werken van Robinson en Mailleux beduimeld aan. Dus hij moet gelezen zijn thuis. Maar het was vooral een man, opmerkelijk genoeg, die in de jaren 60 misschien een boodschap had dat je juist niet moest aanpassen. Dat je, als je die Indische achtergrond achter je had, dat je dan uniek was en dat je je niet moest laten mee platwalsen in het Hollandse. Dat was voor mensen die zich overdreven aanpasten, zoals bij ons thuis, een heerlijke boodschap. Dat je het eigenlijk. Daarna zocht ik de grootste ananassen uit Den Haag, maar hoorde opeens een zware, doffe slag achter mij. Ik schrok onmenselijk. Het leek alsof je die slag een kilometer ver kon horen. Mijn vriend, hij was in de Nanka-boom geklommen en had 1 Nanka losgesneden. Ik rende naar de boom toe toen hij aan die tweede begon en hij ving de vrucht op. Hij woog wel 20 kilo. En de enorme impact van de reuze vrucht sloeg mij finaal van de benen. De verrukking van dat reusachtige voedselpakket in mijn armen, de bedwelmende zoete geur. Er vielen nog 2 kleine onrijpe Nanka's. Twee zakken waren bijna vol. Midden achter het huis stond de grootste papayaboom. De ranke stam klom eindeloos de hemel in. Boven spatte het kunstvuur het werk van de bladeren uiteen. En daaronder hing de sprookjesachtige dracht van. Daaronder klimmen was uitgesloten. De boom was te hoog. De klimmer zou op kilometers afstand gezien worden. Niet te lange gehaasteld om die. Een snelle taxatie hoe de boom moest vallen. Naar het mes in een zachte, sponsige stam. De boom viel eerst besluiteloos en dan opeens sneller en vertalend ter aarde. De slag was verschrikkelijk. Eén moment stonden wij verbijsterd. Dan zagen wij de lawine van de vrucht. Wij waraten, waraten, waraten. Nou, weg, fluisterde mijn vriend. Ajo, weg. Hij wierp de zak over zijn schouder. Hij zwaaide enkele ogenblikken als een dronken man heen en weer en liep als een koelie op een sukkeldrufje naar de kabak toe. Ik wrong de bovenkant van mijn koeniezak toe en trachtte hem ook op te beuren. Maar de zak was te zwaar. Ik hurkte niet meer. Ik trok de zak over mijn rug en stond zwaaiend op, struikelde en viel. Ik sprong in paniek weer op en keek om. Bij de hoek van het huis stond de Jaap met zijn geweer in de aanslag. Er was geen 10 meter bij me vandaan. Verlamd van schrik bleef ik staan. De Jap. Hij stond doodstil en keek naar mij. Verbaasd over zoveel brutaliteit. Van waar? Vroeg Orly. Post 4, zeiden wij. Nou, toen hield iedereen zijn bek af. Je hebt maar te kiezen, hè. Spelen met tijd en leven of op een grasprint kouden. Nou dan, ingerukt met die jankerige kassiansmoeder, dat lamlendige teren op andermans durf. Ja, er zat toch wel een bitter bijsmaakje aan elke pisang en elk brokje papaya of nanga. En als je flink doorvat, dan zakte dat wel. En een andere keer, dan had weer een andere consie een bof en kon jij kwel maken. Of vloog je tegen de lamp en word je door de Jap opgebracht met een touw om je nek en werd je gebeukt als een stokvis. Dan keken de lammelingen vol leedvermaak toe. Verbaasd het. Nee, dan liever bitter lekker eten en de bijnaam hebben van Ibn Saud. Als maar je pijp niet vol, ja toch? Nou ja. En nou,
in deze rijke, overvloedige, beschaafde tijd is alles precies zo, toch? Alleen toen liep je in Kanjoet en nu in Black and White. Maar één ding is anders. Nou zeggen we allemaal erg broederlijk en humanistisch. Ajo, baggy dom, toch? En als je niet wilt baggy delen, dan wordt er gestaakt of gemotied en alle lammelingen hebben ook nog eens een keer een volle buik. Nou, dan gaat de lol voor de brani luider toch wel vanaf, hè? Moet je 4 kilometer hardlopen met 1 pico piriaan pasarmingo op je nek en dan nog baggy ook aan die soldaten koerang te leggen? Vis maar uit wat verkeerd is nu en toen. Ondertussen, dan kijk maar luidjes van Si Chang hier op losse. Maar ik ga nou eentje proberen. De grote favoriet, de dialoog met de jongens, Petrus. En het woord jongens, ik ben je jongens niet. Hè, als je, of ik ben je baboe niet. Petrus, meneer, waar is de sleutel? Op de kast gelegen, meneer. Gelegd, Petrus. Ja, meneer. Waarom ben je gisteren niet binnengekomen, Petrus? Hele dag op bed gelegd, meneer. Gelegen, Petrus. Ja, meneer. Petrus, waar hadden gisteren geen eieren? Ik heb er niet gelegen, meneer. Gelegd, Petrus. Ja, meneer. Dat is vreemd. Hoe komt dat toch? Aan mij niet gelegd, meneer. Gelegen, Petrus. Meneer, vrouw Prescott en ring in ringet. Mijn moeder heeft afgelegen. Afgelegd, Petrus. Ja, meneer. Ik mag vrij hebben vandaag. Waarom, Petrus? Voor een begrafenis de hele dag. Ja, meneer. Kampong is erg afgelegd. Afgelegen, Petrus. Petrus is niet teruggekomen. Hij vertelde, meneer, wat mij elke dag verlegt.